In Schinveld is dinsdag een beetje stiekem toch de roeigeet opgelaten. Het roeicomité kon zich in coronatijd niet veroorloven dat er honderden mensen kwamen kijken naar het evenement. En daarom werd de ceremonie geheim gehouden. Ja, ondanks alle vastgeloosperikelen gaan we toch het geetje oplaten. Je ziet, we doen het allemaal op een hele verantwoorde manier. We hebben ook een verantwoorde manier alles opgeblazen. We hebben alles geheim gehouden tot nu toe, maar we vinden toch ter afsluiting van deze ellendige carnaval dat we toch een geetje moeten oplaten. Het is goed geheim gehouden. Het is goed geprobeerd, in ieder geval. Dus de vinder van vorig jaar is er niet bij? Die is er niet bij. We hebben een goed overleg natuurlijk uiteraard, want bij hun is ook corona net zo hier. Dus we hopen dat het volgend jaar komt. En als de geetje gevangen wordt, hebben we dan 2 vinders volgend jaar? Dan hebben we volgend jaar 2 vinders. Dat is trouwens niet de eerste keer dat dat gebeurt, maar dat is helemaal geen probleem voor ons. Spannend. Heel spannend, net zo wie immer. Alleen heel anders. Ja! Daar gaat ze! De geet werd dit jaar opgelaten door Marissa Lennarts. Zij strikt al 25 jaar het udder van het kartonnen beest. Dat heb ik dus georven van de schoenmam in principe. Die had dat dus vanaf 1960 zelf gestrikt. En ik heb het op een gegeven moment ook moeten overnemen. Een beetje strikken kootje wel. Dus het was in het begin wel een beetje een hel, maar nu is het heel makkelijk. Ja. En dat model van de ganse geet, blijft dat hetzelfde elk jaar? Nou, er zit immer wel een ander thema aan. En die is eigenlijk weer immer opnieuw gebouwd. Dus er wordt immer wel een beetje aan gevarieerd. Vandaag niet de geet gevangen, maar wel het lint doorgeknipt. Ja, inderdaad. Leuk? Ja. Ja, wel leuk, maar ik ga het niet verwachten, want dus ik ga in een pols van, ja, volgens mij ben ik nu nog niet rustig, maar goed. En nu maar hopen dat er niet weggevangen wordt, hè? Ja, dat hoop ik ook, ik ben benieuwd. Die kant op, misschien Duitsland, wie weet. De roeimannen zijn blij dat de geet vanaf de normale plek gelanceerd kan worden, ook dit jaar. We hebben ook gedacht aan een alternatieve plaats, maar de plaats is de plaats waar de geet moet opgelaten worden. En daarom hebben we toch op het laatste moment besloten om het dan toch hier te doen. Zit je nou blij dat het toch is doorgegaan of zit je treurig dat het op deze manier moet gebeuren? Het is jammer dat het op deze manier moet gebeuren, maar we zijn blij dat het weg is. En boel, je hebt zelf gezien, het is geweldig gegaan. Dus,